Nou heb je een joekel van een kraan. Waarom was door de BM dan nog in? Omdat we toch maar ruimtegebrek zetten. De beem kan net in één keer vallen. De kraan kan het heugen aankomen. Dus hadden we aan hem dan door middel van klemtechniek maar hem afbrengen. En hoe hiet die functie? Ja, boomverzorger nemen ze het. Ja, dat begon vroeger als lidsmandje al. Altijd daar zit je een heugen in de BM. Kettingzagen vond ik mooi. Nou, in die combinatie wie ik nog maar op. En zo ben ik er ook wat niet te lang aan kwam. En waarom had deze BM in de vlakte? Deze die rond daar is er ook kastanjebloedingsziekte. En ja, dat is eigenlijk een bacterie. En ja, dat is eigenlijk vatbaarder voor ooroonttasting. En deze kroon, ja, hier is ik al bijna heel deer, dus het had je blijft meer aan. Dus ja, om het gevaar al voor te helpen, is het verkozen dat ik door de gemeente om deze boom voor te helpen. Ja. En nou best al een leefhaver van BM. Vind je dat dan het schande om het hier in de vlakte te helpen? Ja, schandaal. Het mooiste is om het spul te behouden. Dat, ja, een stukje veiligheid speelt natuurlijk ik mee. Dat zeg je, gaat dat nou altijd goed? Oh, het gaat wel eens mis. Bij mij valt het dat Safir aardig mee, maar ja, het is toch sommigen die beginnen eraan, hadden kunnen net. En ja, bij Lietse BM gaat het vaak goed, maar ja, weer de BM wat grutter en dan mag je wel weer wat je door natuurlijk. Nou, op YouTube staan ik honderden filmpjes en dan zie je dat we gauw zijn verkeerd gaan. Inderdaad, ja. Maar het is vaak ja, de particulier die er zelf omgeeft. Ik met stormskeer bijvoorbeeld houdt zich op spanning. Ja, meestal weten ook net wat ze door is. Ze zetten de zagen er maar in. En ja, het is toch wel belangrijk dat je weer maar de goede zagen maakt. Hoe lang is er nou maar dit werk terug in? Want ik denk net als dat tot die 65 die BM inklemmen kist, of wel? Nou, dat won er ook natuurlijk, maar ja, we doen natuurlijk veel meer als alleen dit soort werk. Ik doe verder nog een inspectiewerk van gemeentes en dergelijke. Ik wil snoeiwerk, ik wil in een heuvelwerker. Dus ja, op zich is er nog een afwisseling. Ja, maar ik zie aan alles wel, dit vind je het mooiste. Hier je leven voor. Let me maar klein en klauwdrie.